Digitaal transformeren als fysieke kunstbeurs. Wat betekent dat in de praktijk? Welke uitdagingen kom je daarbij tegen en wat levert het in die end op? Ik ben Ronald de Voert, welkom bij Immers TV. In deze aflevering hebben we het onder meer over welk probleem bij TFAF moest worden opgelost, de keuze voor bureau en aansluitend de aanpak, wat de grootste uitdagingen en learnings waren en wat dit uiteindelijk natuurlijk heeft opgeleverd. We praten hierover met Gillian Barats, Director of Technology bij TFAF en Matthijs de Nooijer, eigenaar van White. Welkom hier in de studio. Gillian, de TFAF, prestigieuze kunstbeurs. Iedereen kent het eigenlijk wel, hè? Met een editie volgens mij in New York en in Maastricht. Een offline happening. Waarom dan eigenlijk zo'n digitaliseringsslag waar we het over hebben? Het basisproduct van de TFAF is het verkopen van kunst. Het TFAF is een samenwerking tussen kunstgaleries uit de hele wereld. En inderdaad, het is in principe offline. Mensen komen naar de beurs om daar kunst te bekijken en te kopen. Maar er zit natuurlijk een heel digitaal systeem achter om dat proces te ondersteunen. We hebben een heel lang proces gehad waarbij we steeds aan het verbeteren zijn om te zoeken naar nieuwe oplossingen, zodat we dat het beste kunnen doen. Maar als je dan kijkt, hè, want een kunstbeurs bestaat uit heel veel standhouders. Er zijn natuurlijk ook heel veel ticketing, processen kan ik me voorstellen wat er allemaal speelt. Maar hoe breed gaat dat dan wel niet? Want ja, je zou ook zeggen, joh, dat kun je ook op een andere manier in een CRM'tje ook wel oplossen. Nou, buiten kijf staat dat het gewoon allemaal vlekkeloos moet verlopen tijdens de beurs. Het proces van het organiseren van een beurs is heel ingewikkeld. Er zijn heel veel partijen die daar een rol bij spelen, variërend van de galeries zelf, die door een heel proces heen gaan, waarbij ze eigenlijk zich aanmelden bij de beurs. En dan wordt geëvalueerd of ze daaraan mee gaan doen, of dat mogelijk is, of dat gewenst is. Maar er zijn bijvoorbeeld ook partijen die de kunst fysiek naar de beurs toe brengen. Er zijn partijen die de beurs opbouwen. Dus het gaat om duizenden mensen die een bijdrage leveren aan die beurs, die allemaal moeten in een digitaal systeem moeten zitten om dat te coördineren. Als je even kijkt, Gillian, met dat hele digitaliseringsslag, is het dan ook zo dat jullie bijvoorbeeld alle stukken die je hebt op de kunstbeurs, wordt dat daar ook helemaal in gecategoriseerd en wordt dat gecheckt of hoe werkt dat dan? Ja, wat TFAF onderscheidt van andere kunstbeurzen in de wereld, is iets dat wij vetting noemen. Alle werken op de beurs zijn door experts van over de hele wereld in 30 verschillende categorieën gecheckt op echtheid, op authenticiteit, op kwaliteit. Zodat als je naar de TFAF komt en als je ook daar iets koopt, dat je weet dat het van de hoogste kwaliteit is. Oké, dat wil ik dadelijk wel. Met vetting heet dat. Dat heet vetting, ja. Oké, mooi. Matthijs, jij bent natuurlijk van het bureau die dit alles mede mogelijk gemaakt heeft. Heb je hard moeten pitchen of viel dat mee? Eigenlijk is TFAF bij ons gekomen via een platformselectie. Dus ze zijn op zoek gegaan naar een nieuw technisch onderliggend platform en kwamen zo op Craft CMS. Wij zijn enterprise partner van Craft CMS en doen eigenlijk heel veel grote en complexe projecten op basis van Craft. En zo zijn we eigenlijk met TFAF gaan praten en aan de slag gegaan. Oké, want wat is het verschil van Craft versus andere CMS'en? Craft is een heel flexibel CMS-platform waarmee je niet alleen een hele mooie website kan onderhouden, makkelijk kan onderhouden, maar ook allerlei andere processen kan automatiseren en organiseren. Oké, maar Gillian, dat klinkt een beetje alsof je gewoon, de selectie was relatief makkelijk, je gaat een funnel in en er kwam een uitkomst uit. Is het voor jullie zo makkelijk geweest, zal ik maar zeggen? We hebben een heel zorgvuldig proces gehad. Wat onze situatie was dat we een vorig systeem hadden, wat op allerlei manieren niet voldeed aan wat we nodig hadden qua kwaliteit. We zaten in een samenwerking met een ander bedrijf die een proprietary oplossing hadden, dus die eigenlijk het hele systeem wat ze voor ons gebruikten, voor ons gebouwd hadden. En dat lijkt heel fijn, maar dat betekent ook dat we volledig van hun afhankelijk waren. En toen wij een aantal verbeteringen wilden doorvoeren, toen die samenwerking liep eigenlijk niet, daar komt het op neer. Okay. Toen zijn we gaan zoeken naar een oplossing en naar een partij die iets kon leveren wat daar wel op aansloot. En toen zijn we een proces van selectie ingegaan en uiteindelijk zijn we toen bij White terechtgekomen. Oké. Is dit dan een soort van open source-achtig systeem ook dan? Het is open source in de basis. Er is wel een licentie voor de advanced versie, de wat uitgebreidere versie. Ja, oké. Maar zijn jullie dan, want er bestond dus al een website eigenlijk van TFAF. Hoe begin je dan? Ik bedoel, want het zijn nogal wat actoren waar je het over hebt, waar je mee te maken hebt. Je hebt dat vettingproces.
Waar start je dan? Pak je de oude en... Ja, we hadden best wel een uitdaging, omdat het oude systeem dat voldeed echt niet. En er was ook een bepaalde deadline waarbij het uit de lucht zou gaan. Dus we hadden een vrij korte termijn. Dus we hebben gekozen toen om eigenlijk de site en het systeem erachter zoveel mogelijk na te bouwen. Dus niet af te wijken daarvan. Zodat we in die korte termijn hetzelfde konden opleveren. En daarop zijn we verder gaan uitbouwen en verbeteringen gaan toevoegen. Maar in de basis hebben we gebouwd wat er stond, of nagebouwd wat er stond. Oké, en wat is dan de kern van wat jullie hebben laten staan, zal ik maar zeggen? Waar bouw je dan op? We hebben eigenlijk gekeken naar de data, naar de structuur. Er is intern wordt er met Salesforce gewerkt bij TFAF, waar eigenlijk heel veel data in aanwezig is. Dus we zijn met dat stuk begonnen, met een goede integratie met Salesforce te maken. En op basis daarvan zijn we richting de frontend gaan werken, met uiteindelijk een website. Maar dit is een website waar eigenlijk het publieke gedeelte vrij klein is. En waar het portalstuk, of eigenlijk zijn ik geloof bijna 15 portals nu, dat is eigenlijk waar het om draait. Dus en zo zijn we begonnen met de publieke website en dan de portals verder uit te rollen. Klinkt een beetje als een soort van B2B aanpak eigenlijk. Hè? Ik bedoel, je hebt ook, wat is het, de standhouders, de kunstenaars. Was dat vanuit jullie ook een vereiste? Dat je een soort van, een aantal basisfeatures willen we houden, maar we willen het eigenlijk een soort upgrade geven dan, hè? Ja, het is in feite een complete rebuild geweest. Het design is ook aangepakt. Onze grootste uitdaging was toen om de scope te bewaren, om de focus te houden, ook vanwege de deadline. Dat is goed gelukt, maar daardoor hadden we ook wel meteen een soort backlog met ideeën, met wensen, waarmee we meteen door konden. Dus we hebben eigenlijk gelanceerd na de New York beurs, dat is altijd de tweede beurs. En toen zijn we doorgegaan met doorontwikkelen, zodat we voor de volgende beurs weer klaar waren met nieuwe features. Maar als je dan kijkt waar je start, hè, want het is een soort snoepwinkel bijna. Ik bedoel, je hebt iets liggen, daar pak je delen van. Salesforce dan in de kern, hè, wat je zegt. Maar begin je dan eerst met de backend of wat heb je gedaan? Ja, wij hebben de aanpak dat we vaak het meest complexe stuk doen we graag eerst. Want daar zitten vaak onvoorziene dingen in, daar zit de uitdaging in. Dus vandaar dat we met Salesforce integraties zijn begonnen. Daarmee konden we heel veel data al binnenhalen naar het systeem. En hebben we het verder uitgebouwd. En ondertussen is het ook een twee-richting verkeer. Dus er worden ook heel veel dingen in Craft gedaan die uiteindelijk weer in Salesforce terechtkomen. Oké. Voor mij heb je ook een slide meegenomen met ongeveer de infrastructuur of de structuur die daarbij hoort. Kan je ons even heel kort meenemen? Ja, er is dus een publiek gedeelte. Dat is eigenlijk het voor de hele wereld zichtbaar. Het is trouwens een website in één taal, een Engelstalige website. Met heel veel informatie, natuurlijk over de beurzen. De artworks, die worden daar tentoongesteld. De exhibitors, dat zijn de galeries die op de beurzen staan, kan je daar vinden. TFAF Stories, belangrijk onderdeel van TFAF. Er wordt heel veel content gecreëerd, heel veel inhoud eigenlijk geschreven door TFAF, heel veel tijd aan besteed. En natuurlijk het persgedeelte, de publiciteit en meer pagina's, dat is het publieke stuk. Daarnaast zijn er dus een groot aantal portals. En we zijn ik geloof dat we met 2-3 portals begonnen, maar uiteindelijk zijn er nu zo'n 15 portals voor de verschillende doelgroepen die meewerken aan het organiseren van de beurs. De reden dat we met verschillende portals werken is dat we daar ook heel specifieke content willen tonen. En ook qua rollen en rechten heel specifiek moeten zijn. Maar dat klinkt eigenlijk heel complex. Ik bedoel, het ziet er overzichtelijk uit, maar iedereen zijn rechten en zijn portals. Ja. Maar je begon bij 2 en nu heb je er 15. Ja. Had je dat verwacht eigenlijk aan de voorkant, dat het zo complex zou worden? Het zat wel altijd al in het ontwerp, zoals we dat van tevoren besproken hebben. Het systeem moest schaalbaar zijn, dus niet alleen qua capaciteit van hoeveel mensen erop konden, maar ook qua wat het aankon, qua functionaliteit. En ja, wat het mooie eigenlijk aan het hele verhaal is, en waarom ik als klant, als opdrachtgever heel tevreden ben over hoe hij het gedaan heeft, is dat we er echt in geslaagd zijn om een proces wat voorheen extreem chaotisch was en met papiertjes en Excel-sheets over en weer terug te brengen naar iets heel lean en mean is. Dat mensen kunnen inloggen, hun informatie zien die voor hun relevant is, op een veilige manier kunnen aanbieden. En dat dan in de backend grijpt met het hele Salesforce-verhaal. En in die zin is het echt een succesverhaal dat mensen tegen ons zeggen dat ze er heel blij van worden hoe het nu is. En dat is natuurlijk in automatisering het droomscenario. Dat je ziet dat de tools die je bouwt, dat die gebruikt worden en dat mensen er heel blij van worden.
Maar het lijkt me ook een uitdaging. Hè? Ik bedoel, Gillian heeft het over papiertjes. Dus het is bijna vakstijd, voelt het. Maar dat digitaliseren is één ding. Maar vervolgens ook iedereen meekrijgen dat het ook echt in de flow zit. Ja. En wat was daar het lastigste aan? Het lastigste voor ons was om eerst... TEFAF is natuurlijk een heel specifieke organisatie. Je komt niet veel tegen. Dus de materie eigen maken. De juiste termen, de juiste manier van presenteren. Maar als dat lukt en je kan je daar echt toe zetten, dan krijg je een heel enthousiaste groep mensen en die gaat het gebruiken. En dan zie je dat er juist meer vragen ontstaan en meer wensen ontstaan. En vandaar ook het grote aantal portals, denk ik, dat nu uit is gerold van dat werkt mooi. Kunnen we dan ook een portal voor die doelgroep maken? En dat is denk ik een beetje, dan hoef je ook mensen niet te gaan vertellen, ga het ding nu gebruiken. Maar ze zien echt het nut ervan. Voor de TEFAF-staf, het bespaart heel veel tijd. Dus die hoef je niet te vertellen dat je met een portal moet werken. Waardoor het eigenlijk een grote win is, zeg maar, voor de organisatie. Ja. Heb jij dat ook zo ervaren? Ja, zeker. Het is een beetje als je het fundament goed bouwt en je bouwt een goed Zwitser zakmes, dan vind je allerlei applicaties voor dat zakmes. En dat is wat er gebeurd is. Ja. Dus dit is handig en dit is een handige use case en hier kunnen we het op toepassen. En ze moeten wel aangepast worden, de portals. Hè? Dus het is zo dat iedere use case is weer anders. Maar omdat het grondwerk gewoon heel goed gedaan is, kunnen we heel snel schakelen. We kunnen in 1 dag een hele nieuwe portal inrichten voor een bedrijfsproces. Ja, en het is dus ook nog een keer, wat je net zegt, hè, van de beurs in Maastricht is geweest. In mei is volgens mij die in New York. Maar het zijn toch verschillende culturen ook weer. Hè? Het is niet allemaal dezelfde mensen. Zeker. Actoren. Ja. Breng dat maar eens samen. Ja. Dus het is waar wat je zegt. Dus de regelgeving is anders, de situatie is anders, andere partijen, andere leveranciers. Hoe dat dan werkt is van het systeem is er, we maken een evaluatie, we praten met de experts in het eigen TEFAF-team en vervolgens rollen we het uit. Maar de runway is heel kort, we kunnen dat heel snel doen. Ja. Hoe lang heeft het überhaupt geduurd, Matthijs, voordat jullie zeg maar, hier aan begonnen en dat het de eerste portals, zal ik maar zeggen, er waren? We hebben binnen een jaar gebouwd en opgeleverd. En dat was die strakke deadline. Dus we zijn geloof ik uiteindelijk eind van het jaar in november, december gestart. En in eind juli waren we live. Vandaar ook dus toen moesten we echt de scope bewaken. En daarmee hebben we die basis neergezet en daarna zijn we door gaan uitrollen. En dat is nu 2 jaar geleden, denk ik. Dus wat je nu ziet is 2 jaar werk. Nice. Ja. Waar ben je het meest trots op, Gillian? Want je bent toch een van de mensen natuurlijk bij TEFAF die hier leidend in is. Is dat vetting gebeuren? Ja, grappige vraag. Kijk, je werkt het hele jaar naar een beurs toe. Dus 2 keer per jaar is er een soort hoogtepunt in de activiteit. En dan uiteindelijk loop je daar gewoon rond. Terwijl er duizenden mensen rondlopen en prachtige kunst om je heen. En dan maak je zo de balans op van, hoe gaat het? Hoe is het gegaan? De vetting is voor ons een van de kernprocessen. Heel in het kort samengevat, over de hele wereld vliegen kunstexperts in. Dat zijn er honderden, echt van over de hele wereld, die alles weten van zilver of van 18e-eeuwse schilderijen of van Romeinse beelden. Die komen bij elkaar en die lopen vervolgens over de beurs waar alle kunstwerken hangen en gaan met elkaar in conclaaf of een werk van de hoog genoegen standaard is, of het echt is, of alles klopt. En als dat niet zo is, dan mag het werk niet verkocht worden door de TEFAF. Voorheen was dat een proces waar letterlijk met papiertjes werd gewerkt en met diagrammetjes en schemaatjes. En het was heel onduidelijk ook voor de galeriehouders wat er precies gebeurde. En dat kon tot verhitte discussies leiden. Hè? Want als je werk niet verkocht mag worden op de beurs, terwijl je het wel hebt meegenomen, dan is dat natuurlijk heel vervelend. Wat we gebouwd hebben is een systeem, wat White gebouwd heeft, is een systeem waarbij we gebruik maken van iPads op de beurs zelf. Dus alle comité's hebben een assistent die met een iPad loopt. Er kunnen foto's worden gemaakt met de iPad. En er is een heel digitaal systeem waarbij alle stakeholders, dus alle mensen die daarmee te maken hebben, de wetenschappers die daar zitten met microscopen en met x-ray apparatuur, de mannen met de witte handschoentjes die de schilderij eventueel weg moeten halen als dat nodig is, zien allemaal op hun iPad in real time wat de situatie is. Maar kan je dat proces ook eerder doen dan? Want ik stel je voor dat Matthijs en ik met een schilderij, we staan op de beurs. En dan in één keer zegt een van jullie mensen die dat proces doen, die zeggen, ja, deze is niet helemaal kosher. Dan sta je daar wel. Kan je dat niet dan aan de voorkant doen? Dat je zegt,
sturen bepaalde dingen op, waardoor je het ook digitaal kan checken? Of is dat lastig? Uiteindelijk is de proof in the pudding. Dus uiteindelijk wil je een werk fysiek op de beurs hebben. En wil je gewoon dat mensen die decennia aan vakervaring hebben, daarnaar kijken en een gut feeling hebben. En die hebben, dus wat ik net al zei, er is een wetenschappelijk station ingericht met allemaal moderne tools om dat high-tech helemaal te analyseren. Maar uiteindelijk moet je fysiek op de beurs zijn om dat goed te kunnen doen. Oké. Ja. Wel gaaf. Ja. Wat zou je anders hebben gedaan achteraf, terugkijkend naar het hele proces? Dat is een goede vraag. Weinig dingen. Ik denk dat belangrijk is de flexibiliteit en de organische groei. Het is onmogelijk om in één keer iets neer te zetten wat perfect aansluit en helemaal top af is. Dus in dat proces hadden dingen misschien soepeler gekund. Dat is het enige wat ik kan bedenken. Okay. Maar het gaat over samenwerken, het gaat over samen ontdekken, samen leren en stappen maken. Ik hou niet van een grote big bang van oké, doe het oude maar weg, bats, hier is het nieuwe. Ik denk dat dat het echt een samenwerking is waar je kleine stappen maakt, kleine iteraties leert, wijzigt. En daar kunnen dingen in soepeler misschien of sneller. Maar dat hoort bij dit. Ik denk niet dat je zo de standaard oplossing meteen neer kan zetten. Maar het is ook een hele specifieke markt eigenlijk. Hè? Vetting had ik nog nooit van gehoord, laat ik het zo stellen. Dus dat kan me bij jullie ook wel voorstellen. Dat je in een markt stapt waarvan je denkt, dat is wel heel erg nieuw. Ja, wat ik al zei, dat was wel voor ons een grote uitdaging in het begin. Om technologie te leren, de dingen die belangrijk zijn. Er is ook een veiligheidsaspect natuurlijk met security aspect waar je op moet letten. Dus er speelt veel. En TFAF is echt een unieke organisatie. En wat mij drijft is technologie inzetten met uiteindelijk om uiteindelijk een verschil te maken voor een organisatie. En dat vind ik heel gaaf van het TFAF-project. Dat zien we echt. Hè. Ik was ook op de beurs, afgelopen beurs in Maastricht. En je ziet de rust en je ziet dingen die gewoon lekker lopen. En dat geeft wel een kick. Wat was eigenlijk voorafgaand een KPI die je had gesteld? Of had je zoiets van, luister, we gaan het gewoon doen en het... Voor het platform? Ja. Schaalbaarheid is heel belangrijk. Dus aan de ene kant qua functionaliteit, aan de andere kant qua capaciteit. We moeten gewoon een vlekkeloze prestatie hebben. Dit is echt wel high stakes. Het is gewoon, er worden naar heel veel mensen naar gekeken. En het proces staat zo ten dienst van iets wat in real-time plaatsvindt. Dat je kan gewoon geen hiccups hebben. Dus dat is één. Veiligheid, wat Matthijs al zegt, is een hele belangrijke. We hebben te maken met extreme... bijzondere kunstwerken die met heel veel waarde. Veiligheid van informatie. Er zijn mensen bij die heel erg op hun privacy gesteld zijn. Het is gewoon heel belangrijk dat dat gewaarborgd is. En we hebben nadrukkelijk voor een open source pakket gekozen. Eén ding wat heel vervelend is vendor lock-in. Dus dat je vastzit aan een bepaalde partij. En nu zijn we echt... we hebben een hele fijne samenwerking met White. Maar mocht dat ooit niet meer zo zijn... dan weet ik dat we naar een andere partij zouden kunnen gaan... bij wijze van spreken, omdat het een open source product is. Ja. Dus dat is ook een key geweest. En wat Matthijs zegt, op de vloer heerst gewoon nu rust... in plaats van papiertjes. Een soort oude beursgevoel krijgen van papiertjes heen en weer. Maar dat is... Ja, ik moet zeggen, dat is van voor mijn tijd... voordat ik bij TFAF zat, dat met die papiertjes gewerkt werd. Maar vanuit het team wordt echt bij spreken juichend gereageerd op wat White gebouwd heeft. Kijk, als je opeens een digitale flow hebt voor iets wat voorheen tientallen of honderden uren kostte, dan denk je echt, dat is een soort mini-wonder. En dus dan heb je heel dankbare teamleden. Ja, en jullie hebben veel meer tijd om allerlei andere dingen te doen. Precies. Natuurlijk, uiteindelijk. Wat zijn dan nog, Matthijs, dingen die je in de komende tijd gaat verbeteren? Dingen die eigenlijk ook nog op de wishlist zijn zaken als een verdere integratie met de financiële administratie. Dus natuurlijk ook een grote administratieve stroom rondom de beurs. Hè. Alle commissieleden die van de hele wereld worden ingevlogen. Dus daar hebben we plannen voor verder om het vettingproces nog verder te optimaliseren. Dat kan bijvoorbeeld met behulp van AI, daar kunnen we dingen doen. Verder het specifiek aanspreken van doelgroepen en daar echt specifieke content voor leveren en oplossingen voor leveren. Ja, dat blijft gewoon maatwerk en stapje voor stapje doen. En dat staat voor de komende jaren op de agenda. Lijkt me overigens voor jullie best wel
pittig, hè? Want het begint met 2 portals, zijn er nu 15. Nou, wellicht over een jaar zijn het 20. Ga er allemaal content maar eens voor maken. En zorg dat het allemaal toch lekker loopt. Ja. Het zijn eigenlijk allemaal mini-sites die je binnen het geheel hebt. Ja, we hebben het TFAF team is niet groot, maar er zijn mensen die echt heel veel weten van verschillende onderwerpen en heel hard werken ook. En met een vrij klein team zetten we dan de hele beurs in elkaar. De teamleden binnen bepaalde disciplines zorgen voor de content. En wat onze uitdaging is om die bedrijfsprocessen goed te identificeren. Dus hoe werkt het beste? Hoe kunnen we het stroomlijnen? En daar bouwt White dan de contentblokken voor, zodat die mensen goed hun werk kunnen doen. Ja, en je hebt niet zomaar een voorbeeld ergens in de wereld waarvan je denkt van, daar kunnen we eens even naar kijken, ja. toch? Ja, we werken. Craft is echt een heel flexibel platform en is echt gemaakt om content management te doen. Dat zou ieder CMS zo moeten. Dus het is voor het TFAF team goed mogelijk om content te distribueren over verschillende portals. En daar ook flexibel in te zijn, dingen qua rollen en rechten aan of uit te zetten. Dus dat past heel goed. Dat is loopt heel goed. Zijn er een aantal takeaways, Matthijs, waarvan je zegt, dat zou ik ook willen meegeven aan anderen. Gewoon niet per se een kunstbeurs wat je gaat doen, maar iets anders in dit geval. Ja, qua takeaways zou ik zeggen van doe echt stapje voor stapje. En leer en ontwikkel. Dat is eigenlijk een belangrijk takeaway. En probeer daar geen druk op te leggen. Er zijn wel mijlpalen die gehaald moeten worden, maar geef jezelf de tijd om die stappen te maken. En werk nauw samen. En probeer dingen. En soms zeg je van dat loopt niet zo helemaal lekker, dan optimaliseer het. Ja, want jullie hebben natuurlijk net Maastricht gehad. Dan heb je waarschijnlijk weer input terug om het voor New York in orde te maken, zullen we maar zeggen. Vanuit jouw kant, Gillian, wat zijn een aantal zaken van je zegt takeaways? In termen van onze samenwerking, wat het allerfijnste is als je met een externe partij samenwerkt die eigenlijk zo integreren dat het lijkt alsof je in hetzelfde team aan het voetballen bent. Zaten jullie ook intern bij hun? Of? Tijdens beurs zeker. Ja. Daarvoor niet. Tijdens bouw, dan heel veel met videocalls natuurlijk samengewerkt. Maar kijk, normaal als je met een externe partij samenwerkt, heb je al snel het gevoel dat dingen over meerdere schijven lopen of dat je lang moet overleggen. En bij White kan ik eigenlijk altijd ervan uitgaan dat de beste oplossing gekozen wordt. Dus waar ik als directeur technologie gewend ben om heel erg op het proces te zitten, kan ik bij White veel meer leunen. Kan veel meer ervan uitgaan dat het goed komt. En dat is gewoon super prettig. Een takeaway, dat is we hebben een klein team en mensen worden zo enthousiast van de manier waarop techniek ingezet wordt, dat er heel vaak initiatieven komen op het laatste moment van kunnen we dit ook nog bouwen? Want mensen hebben geen idee van scope of van hoe lang iets duurt om te bouwen. En voor mij is dat een ding, daar moet ik af en toe op de rem gaan. Dus dan moet ik zeggen, nou jongens, dat kan White niet in één keer bouwen. Of dat gaat niet zo snel werken. Maar eigenlijk is dat een luxe probleem. Want dat betekent gewoon dat het in de basis heel goed gaat. Ja, en dat men gewoon heel enthousiast is en meedenkt. Precies. Dat is eigenlijk het grootste compliment wat je kan hebben. Ja. Dus hartelijk dank heren Gillian Barats van TFAF en Matthijs de Nooijen van White voor dit prettige gesprek. Ja. Jij bedankt voor het kijken naar deze aflevering van E-Mers TV. Graag tot de volgende keer.